2,5 minuut. Dat kan wel een keer verteld, hoor. Oh, hoe laat is het dan? Ja, ja, jongen. Ja. Erbij, allemaal erbij. Ja, zeker. Zo is het. Ga je naar de Orenveld? Ja, niet wij, nee hoor. Ja, natuurlijk. Ja, maar niet aan de livestream. Nee. Livestream. Wat gebeurt net? Welkom vanuit Emmen bij de noordelijke bekerfinales. De sterkste ploegen uit de provincies Friesland, Greensland en Drenthe. Die vieren hier de finales. En voor u zorgen we de junioren van LDODK. Die krijgt de wedstrijd spelen haar zien DOS 46 A1. En een hele spannende wedstrijd, want die wedstrijd eindigde gelijk. Ek na verlenging weer dat gelijk 18-18 en dus moet daar nog een beslissing vallen, namelijk toch strafworpen. Om die reden begint dus de finale van de senioren tussen LDODK en Mid-Friesland. Letter als plant, want ja, deze finale zal eerst een winnaar op smitten matten. DOS 46 A1, de ploeg uit Nijeveen. Ja, dat is natuurlijk een pikant detailtje, want die vereniging die staat zaterdag echt in oer LDODK, maar dan voor de finale van het Nederlands Fieldkorfbalkampioenschap. Dat zal wezen in De Lier, provincie Zuid-Holland. Nou, hier dus de jonge versie van die beide teams in Harnstreet om de Noordelijke Beker. Wij zullen jou dus op een hechte horen kennen van hoe deze juniorenfinale zich verder ontwikkelt. Maar nogmaals, ik zeg er even bij, de wedstrijd werd wij hier verbinden tussen LDODK en Mid-Friesland is dus wat uitstelt, omdat hier nog een besluit vallen moet. Nou, het jouwt aan hoe deze ploegen on maar wegen binnen. LDODK had eigenlijk een groot pad van een wedstrijd op voorsprong stien. Kwam ek in de verlenging op 18 santje. Maar vlak voor tijd scoorde DOS 46 toch nog de gelijkmaker. En DOS 46 komt hier op 1-0. Want de eerste strafworp is benut. 1-1. Ja, zo kan het een lang verhaal worden. Ek, deze is rekken
tussengestaan 2-1 voor DOS 46. Tweede strafworp van LDODK. Die is rekken. Gelijk. Ja, en ze werden ook nota feilloos benut. 3-2 voor DOS 46. Daarna je Veners dus op voorsprong. Maar de gelijkmakende beurt van LDODK. En die is te kwaad. En dat betekent nou de voorsprong voor DOS 46. Die gaan nou in één de beste troeven in hand. En een beetje geluk. Ja, dat jet er dan bij. Ran Faber, international, jeugd international mag ik zeggen, van LDODK. Die moet beziekje om in elk geval in het spoor te blijven nou. En dat doet hij. Maar de tussenstand is 4-3 in het voordeel van DOS 46. Ja, en ook de vijfde gaat erin. En dus het wordt weer aan LDODK. 5-4. Ian strafworp kan dus al fataal wezen in je messer, mag ik zeggen. Het veldje achter weer een finale van de B-aspiranten. Die hier tussen. En daar de messer van DOS 46. En nu kan het alle kanten weer uit. Ik weet waan om te vertellen dat Jereveen B1-aspiranten Action LDODK B1 spelen en Jereveen won dat verrassend. Ja, en hier is de tussenstand weer in Liekwicht. 5-5, beide ploegen 1 strafworp mist. En hoe spannend wil je het meidje? Die gaat erin. 6-5. Beide ploegen zullen in elk geval 8 strafworpen nemen. 6-6. Dus we komen in de kritieke fase. En dit is een hele dure misser voor DOS 46, want nou kan de beslissing vallen. 6-6, mij nog een stip te goede van LDODK. En die mist hem echt. Onvoorstelbaar. Ja, deze bekerfinale verdient het zou haast net hier zijn winnaar. En nu gaan we dus terug. Om en om. Nou moet er om en om scoord worden. Of mist vanzelf. Eerste gaat erin van DOS. Nou moet LDODK dus scoren. Om in de race te blijven. En dat slaagt het. Wat een druk zal er op deze schouders rusten. Nou, keurig erin lijn. Precies op het randje. En nou de druk bij LDODK, want elke misser is nou fataal. Om en om. Dit is al de 10e stip. En de 8e treffer voor beide ploegen. En ek die is rekken. Nog een 8. En LDODK moet weer in de achtervolging. De ploeg die het eind de hele wedstrijd aan de goede kant van de scores. Die je in de verlenging nog. En nou dus
de winst via strafworpen beziekt alsnog binnen te helien. Maar ja, DOS 46 is op dit stuit ontnota de morele winnaar. Oeh, maar dit is wel een hele dikke misser. Hij net een beetje mis, gewoon in de voorkant van de koer. En dan is Ran Faber de man om het aan te meidje. Dit is het moment. En hij doet het. En dan gaat de Noordelijke beker voor de A-junioren toch nog naar de Gediek. De B-junioren van LJODK, die moesten de winst letten aan Jereveen bij 1. Dit heel knap won met 1 goalverschil. Maar de A-junioren van LJODK, die nemen de beker mee naar de Gediek. Feest dan in elk geval van een van die 3 teams die hier optreden. En dus kennen we eens nou staan er gewoon op meidje voor de hoofdact van de joen. Met Friesland, de ploeg uit Reduzum. En Grauw, die zal het opnemen in LDODK in de bekerfinale van de senioren. Spannend, spannend, spannend. Een lieke ze staan naar de wedstrijd, een lieke ze staan naar de verlenging. En maar liefst alve tolve strafworpen weer nodig om tot een winnaar te komen. Maar LDODK A1, die had de prijs binnen. En DOS 46 blijft zitten met de kater. Plaats op het achterste veld. We gaan zo gelijk beginnen met het voorstellen van de teams voor de seniorenwedstrijd, zodat die kan beginnen. Nou, de organisatie leidt intussen een minuut of 10 achter op het schema. Er zijn hier 12 velden beschikbaar, die winnen beide Ingebroek. Daar komen de jeugdige kampioenen aan, de A-junioren van LDODK. Dit de oorwinning dus voor de Helsdwarren wij slepen moesten. ...24 strafworpen winnen nodig om een winnaar aan te wijzen in de juniorenfinale. Maar hij is binnen. Ja, en de omstandigheden binnen zelfs voortreffelijk hier op deze hagelnije accommodatie in Emmen van korfbalvereniging EKC 2000. Prachtig sportcomplex. En omdat het hier Sanai krijgt Iepen is, hebben ze de organisatie aanwezen kregen van deze noordelijke bekerfinale. Die heet zo'n 2000 zo'n de Jan Mulder beker. Jan Mulder, dat is de heid toevallig, of net toevallig, van de trainer van LJODK, Henk Jan Mulder. En Jan Mulder, dat weer een man die een hele grote verdienste had in het kworbal in Friesland, in het noorden. En na zijn versterren had men besloten om deze beker zijn naam te gaan. Het heet nou dus de Jan Mulder beker, de noordelijke bekerfinale. En Henk Jan Mulder, die weet wat het is om die naam heen te horen. Want vliegen hier stier hij bij LJODK in de finale. Zien het Grenzer Nick. En hij wist die finale te winnen. Als we de ranglijst erbij pakken van Oren heren, dan kunnen we constateren dat deze beker zo'n 2000 in het leven roepen is. Dit is dus de 20e editie. De ploeg die het vaakst met de beker durft teruggaan is Nick uit Greens. In die tijd ook nog een league club die met nou wat oorzaken. Maar liefst 8 keer wisten ze de beker te veroveren. Bij LJODK door dat wat langer. Die pakten voor het eerst in 2015 onder leiding van Erik Wolsink de noordelijke beker. Daar slagen ze in 2016 in. In 2017 wie het toch weer Nick. Vliegen hier dus LJODK, die had nou dus in totaal 3 bekers achter haar naam staan. Ja, en dit hier zit er nog een vraagtekentje, want
Het zou samen kennen dat met Friesland in de allerlaatste wedstrijd van haar seizoen nog eens een keer uit de slof zit. En hier misschien wel stunten kent zien LDODK wat ommers van weekend nog vol onder bak mat met 2 teams. Het tweede met Frede Hudderwijk om het spelen van het reservekampioenschap van Nederland ereklasse. En het eerste speelt zaterdag in de Lier. Ook om de nationale titel van de ereklasse. Dus er staan nog een protte belangen op het spul. En ik kan me voorstellen dat Henk-Jan Mulder ervoor kiest om zijn spelers net te oerbelezen, te roleren. Ook de mensen van het tweede wat meer ruimte te jaren om hier te spelen. Dus ik ben eens keer goed deze wedstrijd dadelijk uitpakken zal. We gaan zien wie nu de Jan Mulderbeker mee naar huis kan nemen. Gaat hij naar Gorredij of gaat hij naar Gouw? Ja, intussen lezen we een kwartiertje achter op schema. Qua licht ken het nog, want we beginnen anders de langste data. Het is een zo goed als wolkeloze hemel hier. En dus kunnen we nu luisteren naar de presentatie van de spelers die het opgesteld worden namens Mid-Friesland. De ploeg die het in treedje leger speelt op veld als LDODK in de haatklasse. Daar een keurige middenmoordpositie behellen onder leiding van trainer Peter Talsma. Nummer 7, Harm Smit. Nummer 8, Wessel Bergsma. Ja, en dan hebben we de speaker op de naam Wessel Bergsma. Dat is de man van Mid-Friesland, mijn nummer 8. Die het laatst ontsluit in deze regen. Die het nu nog speelt van Mid-Friesland. Maar Takam hier naar LDODK taget. Hij speelt dus tegen zijn toekomstige ploegmaat. En dan moet er nog maar zien natuurlijk dat hij hem in die selectie brotten kan. Want die selectie van LDODK die is op dit stuit breed. Diana van der Vorst is de eerste dame aan de kant van LDODK. Verste basiswaarde. Lineke Pries speelt een protte in het tweede. Maar zit ik heel dicht in de basiszone. Nou, Femke Faber is dwaande mij haar laatste hier bij LDODK. Topscorer. En Marion Visser had haar ek dit seizoen vanuit de tweede in de basiswerk in het eerste. En draait een prima seizoen. Erwin Zwart, de international, begint in de basis. Topfit. Zijn broer André Zwart, de onvierder van LDODK, die begint ook. Jurjen Bosma, die het vaak in het tweede begint. Die start ook in de basis en dit is een van de jonge talenten, speler van Jong Oranje. Marvin Piepers, hij krijgt in deze finale een basisplak van trainer Henk-Jan Mulder. En om de wedstrijd in goede banen te leiden is hier het arbitrale duo scheidsrechter Jeffrey Michels en zijn assistent Rick Nijland. Deze wedstrijd wordt zo onder meer aangeboden door de Bruna in Drielanden. Wij als EKC 2000 wensen u allemaal een hele fijne en bovenal sportieve wedstrijd toe. Nou, als alle vakken dan hun plakje voenha, kan de wedstrijd met een vertraging van een dik kwartier toch uiteenzetten. En binnen we benijd hoe de krachtsverhouding wijzen zal tussen ereklosser LDODK en haatklosser Mid-Friesland.
Knappe prestatie van met Friesland. Zwier traject om hier te komen. Won van AVO uit Assen. Heerenveen verslijn. Ritola verslijn. Sterke tegenstanders. Dus zij gaan een mooi bekeravontuur opbouwd. Maar hoe vier kunnen ze in deze finale komen? De ploeg van Peter Tolsma. Ja, sommige mensen kennen hem misschien ook als keertscoach. Man met grote kwaliteiten. Ik oud-speler van met Friesland. In die tijd spelen zij ook haatklasse. En zie ze het heeste niveau om te hikken. Dat slagen doe krijgt net, maar er staat nog weer een hele mooie lichting. Daar in Reduzem en Grauw. Ja, en in de finale er maar één de winnaar kan zijn. En deze keer zijn dat het team Heerenveen uit het Veen natuurlijk. Met de mooie vieze bushirts. Maar gefeliciteerd. Kom hier in de buurt. Op achtergrond wordt het B-aspirantenteam van de KV Heerenveen huldigen. Zij winnen de beker in een heel spannend duel. 1 punt verschil winnen zij van LDODK B1 aspiranten. Wilst hier met Friesland beginnen wij aan de bekerfinale. Maar intussen al balbezit voor LDODK. En het eerste schot is van Erwin Swart, maar de eerste rebound is daar van Martijn de Bruin. En Wessel Bergsma, mijn nummer 8 die komt echt tot zijn eerste schot. Sterke jongen die het, ja toch, ik graag weten wil wat zijn plafond is op korbalmaat. Mooie actie hier. En de eerste goal, en die komt op naam van Harm Smit. (1-0) met Friesland. Het antwoord van LDODK, dat blijft voorlopig even uit. Want het schot van Lineke Pries wordt mist. En de rebound is weer voor met Friesland. Ja, ze kunnen lekker vrij uitspelen. Gaan niks te verliezen. Het is voor haar echt het allerlaatste van dit seizoen. Overtredingje van Jurjen Bosma en dus de vrije bal voor Wessel Bergsma. Hij strafschop en een standwoord nemen. Ben je nog steeds gelijk? En dat misleert het. En dat is deze keer Dos. Is Dos er al? Oké. Deze bal wipt eruit, maar het balbezit blijft voor Marvin Piepers. Zou iemand naar de kleedkamer van Dos willen? Ja, Friso Bode krijgt dus rest. Ik basisspeler bij LDODK, sterke rebounder. En voor hem in de plak onder oren deze Marvin Piepers, maar die mist van dichtbij. En met Friesland met een grotere vastsprong beziek je op het boer te krijgen. André Zwart kan de bal weer inbrengen. Ja, en dat balsje wil nog net echt vallen voor LDODK tot nota. En de rebounds van met Friesland, die ben gewoon goed. Martijn de Bruin, daar onder de koer.
De dubbelsituatie. Kan daarvan profiteerd worden? Nog net. Lichte overtreding Jurien Bosma in het duel onder de koer mee. Wessel Bergsma. Spul keert verder. Er zal nog wel eens wat treun weer onder die koer. Dat bent waar stevige jongens. En nog altijd balbezit van Met Friesland. Jurjen Bosma onderschept. Ja, dan ben je toch al rond 4 minuten spelen. En nog altijd geen treffer van LDODK. Mooie actie, goal van Marvin Piepers. Ja, dat je eigenlijk niet over verliezen of een winnaar mag hebben. Maar dat is het helaas wel. Zo keihard is sport. En dan wordt door fluiten trok de scheidsrechter voor een overtreding. En dat betekent dan de strafworp voor Wessel Bergsma. De bekerkampioen 2018. En die mist de kans op de 2-0 en die mist Rom. Voorkant koer, dat is net gebroekelijk. Grote kans op een roemere vastsprong, dat kan nog altijd, want het balbezit is er nog. Niks aan de hand, zei de scheidsrechter, trosspielje. Hey, vrije bal! En het gat van de koer is moeilijk te vinden, blijkbaar. Want we gaan nu al haast 6 minuten spelen en nog steeds nog maar 1 doelpuntje te noteren. Kan soms hut gaan. Ja, de spelers die al geëerd, maar zonder scheidsrechters. Natuurlijk kon deze wedstrijden niet zitten. Die hebben fantastisch gefloten. Nonet en dan eindelijk de interceptie van André Zwart. Maar het is duidelijk dat de ban even terugbrussen worden met Lineke Pries van afstand. Ik zei net, ja, er stiert wel een beetje wien, maar net heel storend. Dus dat mij het excuus net wijzen. Afstandsschot van Marvin Piepers. En nu wel de rebound van Erwin Zwart. Ja, ga maar even staan, deel maar even rust in het vak. Goeie kans uitspelen. Marvin Piepers weer. Ja, als je maar vaker nog zit ermee, dan moet er een keer vallen. Vaak is het zo dat een speler 3 keer zit ermee, ongeveer van dezelfde positie, is het wel een keer raak. Maar dat is nog net het geval. Zo'n hele minuut spelen. 1-0 voor Met Friesland. Ja, en dan gebeurt er van alles. En dan besluit de scheidsrechter op een nee voor een strafworp. Tweede kans voor Wessel Bergsma. Nou wat heger. Ja, nou is het al rekken. Wessel Bergsma zwargt voor 2-0 in het voordeel van Met Friesland.
Met Friesland had in het verleden ook 1 keer eerder finalist west van de Jan Mulder beker. Dat weer in 2013. Toen speelden ze het in Drachten, maar toen ging de beker naar Drachten. Dit is dus de 2e keer in de clubhistorie dat met Friesland qua beker op het heegste podium staat. Al is die titel natuurlijk nog net binnen, maar in elk geval is daar de kans. En voorlopig hadden ze net al te volle moeite om de angel eruit te halen bij LDODK. En daar is het 3-0. Jacco de Nekker van Grutte aanstaan. Zorgt het voor 3-0. Nou had LDODK dit seizoen al meerdere keren zien laten dat een achterstand net het grootste probleem is. Ja, liever nog even de wedstrijd van Aron en Weekend, die cruisfinale erbij. Zien top Sassenheim thuis. Zien ze Jelwijs de tweede helft 5 goals achter en wonnen ze uiteindelijk toch dat duel. Daar worden ze net voor benauwd van, maar dat het lekker rent kunnen we dus absoluut net zeggen. En het wordt tijd dat de mensen die het normaal hier net in het eerste stenen gewoon even de schroom van zich afgooien en zien wat ze kennen. Femke Faber en Diana van der Vorst. Femke Faber. Nee, ik nog net het vizier op scherp. Horen is nu nog goed voor 5 treffers. Het is top. En Marion Visser zorgt ervoor dat de bal weer in de ploeg van de Gediek komt. Maar waar maakt het die eerste goal voor LDODK? Haast 12 minuten spelen zonder doelpunt. En dan hier de strafworp aan de kant van LDODK. André Zwart. Gewoon bij een zekerheidje. En ik nou. En dan eindelijk een treffer van LDODK op het boord. André Zwart. Maakt het gotje weer wat lichter. Ja, dat wordt onnauwkeurig spelen, daar bij die onval van LDODK. En dan kan met Friesland er heel keurig tussen komen. En het spel weer overnemen. Ik ben benieuwd wat de ploeg van Peter Tolsma eruit slepen kan in deze wedstrijd. Voorlopig spelen ze lekker vrij uit. En vallen de goals makkelijk. En alweer een treffer van Harm Smit. Budget 4-1. Zien tweede alweer. En LDODK maakt in de achtervolging. Nee, ze willen nog net vallen. Ik net bij Marvin Piepers. Wilst de zinnen hier staren gewoon richting horizon verdwijnt en de luchtmassen ongennen. Dus de kleur van het veld staat gewoon een beetje verhoord. Zullen we dat met Friesland lekker tropbalje kennen. Maar hier is het Diana van der Vorst bij de onderschepping. Wat kan Erwin Zwart?
zie ik dat ik van Grutte afstaan. Nog net vrije balsituatie, Sjoen. De trobbraak mis ik nog. En weer wordt die bal er tussenuit hellen. Terug met Friesland. Even een beetje lest daar bij Diana van der Vorst. Botsikje. Ja, blessures, daar zitten we nou voor zelfs net meer op te wachten. Want het hege doel is van zelfs voor Elliolica om sneuren de eerste nationale titel te veroveren in de clubhistorie. Eén keer eerder staan ze in de finale van een NK, dat wie 2 seizoenen lien. Toen gingen ze er het uit in Blauw-Wit Amsterdam. Dit wordt hun tweede kans en dit zou de eerste haardprijs dan worden kennen op het allerhoogste niveau. Maar eerst deze bekerfinale goed aanmeidje, want je wil natuurlijk mijn goed gevoel naar het weekend. Voorlopig is het met Friesland, wat hier 4-1 de voorsprong pakt had. En vrij makkelijk oorijn bleef. Nou, is dit een correct blok of is dit een strafworp? Het weer net een correct blok en dus zorgen we de specialiteit van Erwin Zwart, de strafworp met 1 hand. Net 1 speler die dat doet. Erwin Zwart, 4-2. En het verschil is weer 4-2. Mij op een klok nog 14 minuut 50 te gaan in de eerste helft. Time-out Henk-Jan Mulder. En zijn assistentcoach Jan-Jouke Vlokstra. Even de afspraken weer opfrissen. En hier Peter Tolsma, mijn assistent Marvin Smolenburg, ik al de eerste speler. Zij zeggen voorlopig dat hun strijdplan aardig uitpakt. Want mij schijnbaar gemak bleven zo rein. Zie een ereklosser Elliolica. Hildo Faber. Maar de eentje niet in actie. De bal is te kwad, maar er volgt nog een schot. Nee, de druk is goed van met Friesland. Wij winnen altijd. En waar pikt het op in de aanval? Je wilt gewoon terugfluiten op deze tror-in-actie van Diana van der Vorst. Fjouwer treien. Hier er net zitten, dan weer een straf op West. En Staren gewoon neemt Elliolica het initiatief weer een beetje oer. Ja, een druk programma natuurlijk. Zo aan het einde van het seizoen. Op alle fronten nog actief. In de beker, in de competitie. En zowel met Ian als Twa dus om de nationale titelstrijd nog. De selectie die benut het seizoen voor de volle 100%. En als het seizoen straks oor is, dan gaan de internationals Marjolein Kroon en Erwin Zwart echt nog terug naar het WK in Zuid-Afrika. Maar dat zal in begin augustus plaatsvinden. André Zwart, die wordt hier wel degelijk even ontreun en dat betekent een vrije bal. En die vrije bal die is uiteraard voor Femke Faber.
Die zit haast 1 op 1 normaal sprutsen. Nou, zelfs Femke mist wel eens. Maar ze is berucht om haar hege schotpercentage uit de vrije bal. Mid-Friesland zie ik het de juiste persoon voor het schot. Even de popjes met L zetten. Waar doet het aan de actie? Grutte afstand. Maar de bal blijft in de ploeg. Weer een afstandsschot. En nu is daar de rebound van Marvin Piepers. Diana van der Vorst. Dichtbij. Femke Faber mist de koer. Dat is wel een groot verschil met de zeilcompetitie. Daar moet je elke 25 seconden minimaal 1 keer de koer rekken ha. Dat hoeft net op veld. Dus hier kist volle langer balbezit horen. Zonder schot. André Zwart, Tjen Wessel Bergsma. Takken hier trainen ze te gerren. En misschien knokken ze wel om een plakje in de basis. Simmerkoor. André Zwart plukt de bal er bovenuit. Ja, en daar zit Wessel Bergsma gewoon netjes tussen. Nee, het sprankelt nog net. De doelpunt ben ook rustig duur, want we halen 20 minuten spelen en het is nog maar 4 draaien. Grote afstand, poging van Jacco de Nekker. Jacco de Nekker, Tjen Erwin Zwart. Jacco de Nekker en die leidt op een ronde, maar valt door de verkeerde kant. Kom, actie! Actie! Had een LDODK verliezen. Oh, dit is heel mooi spelen, hè? Dit is een keurig spelen tussen Jacco de Nekker en Martijn de Bruin. Want dit liet ze kanske budget 5 draaien. En met Friesland blijft dus vrij makkelijk overheen voorlopig. De LDODK geen Marjolein Kroon in de basis. Ek geen Friso Bode. Die krijgen voorlopig in elk geval even wat rest. Maar ja, Erwin Zwart als topscutter normaal sprutsen. Had nog door echt maar 1 strafworp achter zien namen en dat is echt net wat we van hem net binnen. Het moet al een beetje warm draaien. De 1 in actie. Harm Smit. En dan gaat deze situatie naar het voordeel van LDODK. Er is lang net Elsen in het Jemma is. Maar goed, de scheidsrechter die stiert er tegenbij.
Marion Visser. En dichtbij een treffer, maar die dan echt net. 3 maal scheepsrecht, Sonja Sezen. En deze kans die versoept dan. Nee, de echte scherpte die ontbreekt voorlopig bij Ereklosser LJK. Ja, er is weer een treffer. Harm Smits. Wij zien tweede goal alweer. En die zwargen dus van 6 strijden. En daar is ook alweer het balbezit van met Friesland. Ja, alles wat ze mij pakken kennen in die eerste helft, dat is natuurlijk mooi meegenomen. En nu valt alles rekken. Want daar is weer Harm Smit. En zo'n trein zit er op het boord. Nou, knap begin van met Friesland. En het liep er net op wat Femke Fabri Jellit met dit schot. Nee, als de instelling van LJK net verhoort, dan kan met Friesland je wel eens voor een leuke stunt zwargen. Want ze binnen gretig en ze beginnen volle beter met de kansen om. De Nekker. En Piepers met de rebound. En dan de André Zwart, die het dan maar weer de waan had namens LJK. Zien tweede treffer, hier kan straf op maken. Zo'n fjouwer en dan zitten we al haast in de laatste 5 minuten van de eerste helft. En dit is toch wel heel makkelijk bij aan van Diana van der Vorst. Kan ik ze goed tussensnijden van Wessel Bergsma. En je komt weer een enorme kans uit voor net Friesland. Die het maar krijgt mist wordt. Nee, met Friesland maakt het de meeste jocht op de vastsprong die er dus existeert voorlopig. Die Sanfjouwer. LJK lid te mention. Al is hier toch een treffer van Jurjen Bosma. En wordt het gotje een beetje lichter. 5. Voorverdedigen nu op die heer van André. Hij voormede. Weer een hele vrije situatie. Maar ja, die mat er dan eigenlijk wel in. Minder als 4 minuten te gaan in de eerste helft. Zo'n 5 is de tussengestaan in het voordeel van met Friesland. Wilst het een beetje meer begint te waaien hier op het sportcomplex van EKC 2000. Zorgen we dat Lineke Pries haar eerste treffer scoort. Zo'n 6. En daarmee LJK weer waarom in de race brengt. En dit wordt zien als een snijbal. En dus aankeurt. De scheidsrechter die is het duidelijk net eens met commentaar van Peter Talsma.
Peter Talsma is natuurlijk bekend om zijn felle reactie. Hij is zelf ik bloedfanatiek natuurlijk, maar ja, net elke skiersrechter is daarvan gediend. Dus hij krijgt even een waskouwing. Maar voorlopig staat met Friesland nog wel degelijk op voorsprong. Al is het verschil van Fjouwer nou nog maar 1. En daar dan toch de goal. En waar ons als Harm Smit. Harm Smit zijn 4e treffer. 8-6. Aan de kant van LDODK. Harm Smit is hot. Friso Bode komt in de ploeg voor Jurjen Bosma. En dan gaat Jurjen Bosma naar de kant en dan komt toch Friso Bode in het veld. Ja, van Jurjen Bosma, wie bekend, die hier een lichte hamstringblessure. Zo even zien hoe het ging. Maar er worden vast zelfs geen risico's naam, want Freed speelt LDODK 2 om het reservekampioenschap van Nederland. En Sneun speelt LDODK 1 om de Nederlandse titel. Dus het had absoluut geen doel om nou nog risico's te nemen. Zeker net als er genoeg spelers binnen die invallen kennen. Kanske dicht bij de koer, gaat mis, wil balbezit houden, de nekker te kwats. We beginnen de laatste minuut in van de eerste helft van de Jan Mulder beker. Bij die vastsprong van Met Friesland. Kan er nog een goaltje uithellen worden voor LDODK voor de T. André Zwart, net. En de vrije bal voor LDODK. Femke Faber. Nou dan, wen het? Nee. Femke is natuurlijk maar een mens. Nee, zij liet vaak juist op de momenten dat het echt heel spannend wordt haar beste korbal staan. En ja, die modus, daar zit ze nou nog net in. En dat is met Friesland wel goed. Want die profiteren ervan. En daar het laatste fluitje al. Wij gaan even het schoftien. De tussenstand in deze noordelijke bekerfinale is 8-6 in het voordeel van Mid-Friesland en LDODK. Even een bakje thee. En dan zullen we jou graag dadelijk weer om voor de tweede en beslissende helte van deze Jan Mulder beker. Graag tot dadelijk. Bijhouden, Freek. Het wordt frisser, hè?
Goedenavond. Hoi. Hoi. Wil je wat drinken? Wat? Wat wil je drinken? Spaatje blauw? Spa blauw? Jazeker. Dan heb ik voor hem een blikje cola. Jazeker. Ik zal even een handje geven. Je hebt mij een telefoon gehad. Oké. Rianne. Ik ben heel erg fout, dus ik kon je niet ontvangen. Nee, ik hoor het van je vader. Ja, Die heeft mij ontvangen. Ja, nou, dat Nou, is super. Stel dan verder. Verder doet alles. We hebben zelfs weer stroom, want de stekker was eruit in het gebouw. Oh, dat hebben ze niet handig gedaan. Maar dat is ook weer hersteld, dus Hersteld. zolang die erin blijft, is alles goed. Mooi. Super. Mooi. Spa blauw en een cola. Graag. Ja? Mooi. Mooi. Hij is helemaal aan, hè? Oh ja, zijn we er allemaal hoor. Leuk, hè? Ik vind dit wel mooi, zo is dit. Ja, Dat is jammer, maar dat is geen enkel. Is hij er ook? Ja, het is een soort riba. Dat is... daar moet boven er ook wel in, denk ik. Ja. Hoe zijn dan van die goals die mij pakken? Vraag je net. Van haar. Ja, dat is Sanne daar voor. Even een voorraadje. Dankjewel. Ik probeer dit hier even te boven. Kan dat wel lukken? Zal ik jou het aangeven? Dankjewel. Oké. Wel. Voor mij, hè?
De spelers zijn alle keer weer om uit de klaaibox voor de tweede helte van de Jan Mulder beker. Die dus verneemd is naar de heid van deze man, Henk Jan Mulder. En de tussenstand is toch wel iets wat verrassend. 8-6 in het voordeel van Mid-Friesland. Zien ereklosser LDODK. Ja, de Jaskes kennen aan. De Sinne die is achter het gebouw verdwenen. De wien helpt wat aan. En het is een stuk frisser geworden als in de eerste helte. En LDODK bokst dus zien een achterstandje aan van 2 doelpuntjes. Nou is dat vaak net het grootste probleem, maar als ik naar het spul zocht, zullen het toch wel een heel stuk beter matten. Willen ze eventjes oer met Friesland heen gaan. Friese Bodes in de ploegkamer voor Jurjen Bosma. Bode wie sneuren belangrijk in top, met een paar wichtige goals en heel sterk reboundwerk. En wordt nou zelfs in de puntzet, wils het van nature net echt een skutter is. Maar hij kan wel degelijk zijn doelpuntjes meepakken. Ja, er zijn net volle mensen op schot op dit stuit bij LDODK. André Zwart had er in de eerste helft 2 inlezen, maar daar zie je een straf op bij. En hier alweer balverlies zonder doelpunt. Met Friesland, de haatklosser dus uit Grauw en Reduzum. Speelt het lekker vrij uit, had een protte lengte in de ploeg. Sterk in de rebounds. Ja, die heeft niks te verliezen. De Nekker paast. En daar balbezit voor Marvin Piepers, Jeugd International. Ja, en ik zei straks dat dit de tweede finale weer voor met Friesland. Nou, gelukkig gaan we dus statistici zitten. Arnold Bouwmeester kan me melden dat er in het verleden ik ooit eens een keer een finale spelen is. Het Grenzer Nick. Nou, die is dan in elk geval wel verlenggang, maar ja, een finale is een finale. Dus dan zou dit de derde bekerfinale wezen van met Friesland. En waar wit is 3 keer wel skipsrecht. LDODK die had het in elk geval dreig om het god van de koer te vinden. Van der Vorst, Diana van der Vorst, haar tweede treffer. Zij maakt het de 8 zoon. Maar LDODK had nog net 1 keer voorstaan in dit bekerduel. En is dus eigenlijk alleen nog maar dwaande in de achtervolging. Oertreding, zijt skiertsjochter Jeffrey Michels. Komt uit Dieren. En nu wordt de druk vanuit het onvalsvak van LDODK starig maar zeker opbouwd. Al is er een oertredingsjoen onder de koer van André Zwart. En daar de treffer van Jildo Faber. Njogensson. Nee, met Friesland kan voorlopig prima partij aan. Zien LDODK. Lineke Pries. Nog een keer Lineke Pries. Rebounds ben goed. Marion Visser en die bal die draait de verkeerde kant uit.
Ja, staat gewoon zal de vermoeidheid ook een beetje onsprutsen worden. Al leidt het tempo in mijn eigen nog net zo heeg. Het is gewoon wel zo dat het seizoen vanzelfs lang west is. Dit is alle keer achter de reguliere competitie on. Extra. Ja, en dan is dit een strafworp. Zuid-Michels. Marvin Piepers hier de bal in de hand, dus wie de actie van de dame te let. En zij ontneemt dus een reële scoringskans. En is dit ook de tweede treffer voor Erwin Zwart. Zijn tweede strafworp trouwens. Hou die druk, jongens! Hou die druk! Jochen 8. Ja, dit is onnodig de man van de wedstrijd met dat schot. Harm Smit. 5 treffers al achter zijn namen. En de duelsjes beginnen wat pittiger te worden. Ja, dat weet je als je Friso Bode in het veld had. Dat is een jongen die schuwt de duels net. Dus daar kan Wessel Bergsma hem vast op tarieën. De taken meer op de training. Want hij deel uitmaakt van een selectie van LJODK. Dan wordt er stevig getraind. En dat maakt ik Wolio op het heeste niveau mee kennen. Want in de Korban League staan alle JBM van kerels. En daar moet je dan echt in op boksen kennen. Kan LJODK naast met Friesland komen? Of, nou, dit liep het er net op. Dit schot van Erwin Zwart. En of dit nou een wienvlaag weer of gewoon een heel zwak schot. Maar komt net in de buurt van de koer. Niveau houdt ontnota net oer. En dat is alle keer in het voordeel van met Friesland. Ja, en dan weer een strafworp. André Zwart is er net helemaal mee eens. Wessel Bergsma. En die mist je zijn tweede strafworp al. Ja, dit bent toch wel dure missers, hè? Dat zijn foutjes die jou duw komen te staan kennen aan het eind van de rit. Jakje erbij. Erwin Zwart beziekert het wel, maar kan het god van de koer nog net vinden. Nee, het vak is vanzelfs oors als in de competitie. Voor de wisselingen, maar ja, dat mag geen excuus wezen. Ze trainen ik mij, maar soepel draait het absoluut nog net. Het vak van Erwin Zwart. En Ken Wessel Bergsma die misser nog recht zetten hier. Nee, voorlopig net. Loopfout. Balverlies. En daar dan eindelijk een velddoelpunt van Erwin Zwart. Het is zijn tweede goal van de wedstrijd. En hij brengt de stand in Liepwicht. 9-9. Bij nog 21 minuten op de klok. Hoe pikt met Friesland dit op? Ze gaan maximaal 4 goals voorstaan. In de eerste helft is Sean Treije had het west. Maar zo een beetje bij beetje LJODK dichter bij sloepen. Maar nog altijd is er geen voorsprong west
voor de gediksters. Komt hij dan nou bij het vak van Femke Faber en Friso Bode. Meestal een gevaarlijk vak. Ja, en ja, dit is dan ook weer discussie. Komt er een kans uit of net? Nou, het is net zwier genoeg overtreding voor een strafworp, maar de linkerbalsje ziet er tussen niet vallen. Waar wordt in positie gebracht? Friso Bode zelf. Die krijgt hier de strafworp mee. En nu is het Wessel Bergsma die de strafworp Sjen krijgt. Maar ek Friso Bode kan hem missen. Nou. De wedstrijd van de miste strafworpnota. Al 3 stuks. Maar de bal is nog wel in het onvalsvak. Nou, net meer. Felle acties. Maar het is moeilijk vrijkomen. Marvin Piepers die zit hier verdedigend er bovenop. En hier de overtreding van Erwin Swart. En dus de strafworp voor Martijn de Bruin. En die maakt het hem al. Weer de voorsprong van met Friesland. Met Friesland had een taai ploegje met een protte reboundkracht. En dan kun je een heel eind komen. Daar had LDODK best de nodige moeite mee. En als je zelf net op je best binnen, dan wordt dat toch onstraft. Martijn de Bruin, no van grote afstand en dan is het God weer 2. Halve Njoegen. Even de time-out. Kom hier even, zei Peter Tolsma. En weer zocht LDODK dus in de tweede helft een efterstand on. Het is haast meer regel als uitzondering. Kijk, in de competitie hadden ze dat geregeld ondervonden. Maar de winst van het aanrannende seizoen weer, met name in de Korbbel League, dat het heel vaak nog omdraaid waard. En dat ik uitwedstrijden in winst omzet worden kon. Daar is Erwin Swart, die begint echt waar op te draaien. Al we zien zijn 4e treffer. Swart moet eerst even lullig worden, had ik het idee wel eens. En dan helpt er het best uit hemzelf. En kan met Friesland die voorsprong horen. Of uitbreidt hij zelfs. Ja, Harm Smit. Hier aan de bal nog altijd de topscorer op nota 5 had er al in lezen. Alle keer in de eerste helft. Maar had hij nog een paar goaltjes bewaren voor de tweede helft. Grote afstand.
Dit is hem nog net. Maar een lange aanval van Met-Friesland. Ja. Het wordt net fluiten. En dan gaat het spel dus gewoon terug. Dus eerst de bal pakken en dan protesteren. Of beter helemaal niet protesteren. Maar LDODK is onzorgvuldig. Eline Haan in de ploeg bracht. Zij vervangt Marion Visser. Eline Haan, Jeugd International. En Friso Bode, Litjen, hoe duels op het heeste niveau uitknokt worden. Stevig, pittig, lijfelijk. En Wessel Bergsma, die mat hem dat zijn wapenje. In het veld de overtreding al. De vrije bal dus voor Wessel Bergsma. Ja, ik ken er wel een lijstje. Toekomstig teamgenoten dus, of in elk geval verenigingsgenoten. Maar nu nog even niet. Dat is een snijbal te dicht om het blok heen. Balbezit LDODK. Al wat zien, maar nog 14 minuten goed op de klok. Dus Jelwijs de tweede helft nog altijd verrassend de voorsprong van Met-Friesland. De underdog. Met-Friesland dus de haatklosser, zijn ereklosser LDODK. En daar is Eline Haan, daar staat ze bekend om. Gelijk, 11-11. Een zuiver schot. En waar is het gelijk? De wissel aan de kant van LDODK, Eline Haan. Het bij een onvallende wissel, ze mij er voort weer uit. En Marion Visser die mij het verdedigend weer oplossen. Daar is zij echt heel sterk in. De grote frustratie van een hele grote league ploegen. Zij kan die onvallen heel goed ontregelen. Onopvallend, maar zo gevaarlijk zorgt ze ervoor dat de angel er vaak uithellen wordt. En zij is dus een hele wichtige kracht aan de kant van LDODK. Friso Bode mist van afstand. Maar het balbezit blijft. Van der Vorst. Mist nog. Daar is Femke Faber. En dat levert een strafworp op. Femke Faber is er langs. Wordt onreglementair stoppen. En dan krijgt Friso Bode een werkkansing van die miste stip van Nies Krekt. En hij mist echt weer. Onvoorstelbaar. Wat is er hier met die strafworpen? Friso Bode 2 keer mist. Wessel Bergsma 2 keer mist. Nou, zo blijft het in ieder geval wel spannend. En kan LDODK nog heel tijd net zeggen dat ze Joert een keer voorstien. Halve gelijk, maar nog 12 minuten te gaan. We horen bij de finales dit je spelen binnen Vionne bij de jeugd. Wie een tegen spannend. De B-aspiranten van Blauw-Wit JRV won met 1 puntje verschil van de B-aspiranten van LDODK. En de A-junioren van LDODK wisten na verlenging en strafworpen pas te winnen van de junioren van DOS 46. Dus beide finales weer bloedstollend. En ook hier is het ontnota nog gewoon gelijk.
Komt de eerste voorsprong van LDODK nou op het boord? Of blijft de wedstrijd dreig? Femke Faber levert in. Slordig balverlies. En dus de kans weer gewoon van met Friesland om weer op voorsprong te komen. De Nekker, ja, daar is hij. Jacco de Nekker van Grutte Ooston tekent voor Tolve Olve. Lekker Jackie! Juist hij, de man die zijn jeugdopleiding bij LDODK, jongen. Nou, Door André Zwart. dat net lang worden Tolve Gliek, André Zwart. Wat er gebeurt. Aan de kant van Wit-Friesland. Diana van Voors verlaat het veld voor. Vasco Touring verlaat het veld voor. City Tjalma. Beide ploegen wisselen je een paar spelers. Een beetje roleren. En Eline de Haan is er ook weer ingekomen voor Marion Visser. Ze zullen de laatste minuten wel beroept worden om spelers van de tweede selectie nog wat minuten te gaan. Wie met Friesland is City Tjalma erin kwam. Hier in onval. Wessel Bergsma. Rekker de Koer. Het afstandsschot. En de bal voor met Friesland. Nou. Daar wie ziet die Tjalma, maar het mij al getrokken, zei skiersrechter Jeffrey Michels. Even wachtje, want Diana van der Vorst die leidt daarin op de groen. Die kregen blijkbaar een drukker. Maar het balbezit wie al van LDODK en die mij nou terugspelen. En waar geldt dus, komt nou die eerste voorsprong voor de gediksters op het boord of net? Voorlopig net, want het misverstand is daar tussen Lineke Pries en Erwin Zwart. En we zitten al in de laatste 9 minuten van de wedstrijd. Hoe komt dit in duel? De wie al fluiten in het onvalsvak van met Friesland. En daarmee de bal dus uitnaam worden. Nog altijd die Liekersen staan op het boord. Tolve. Bij nog exact 8 minuten op de klok. Friese Bode pakt de verdedigende rebound. Ja, en zo simpel is vanzelfs ook weer. Je hoeft in de wedstrijd maar 1 keer voor te staan. En dat is namelijk vlak voor het laatste fluitsignaal. En tot die tijd
maakt het net vol uit. Nou, hier komt dan eindelijk de voorsprong voor LDODK. Eline Haan met de trollenbal zorgt voor 12 tretjen. Haar tweede treffer. Maar de complimenten aan met Friesland. Zij hebben sowieso prima partijen. Hij zal dat als er net volledig op haar druk doen wordt, dat zij gewoon zelf bepalen wat de voorsteert. En voorlopig steert ze direct weer gewoon keurig neist, want City Chelma scoort het tredje gelijk. En City maakt gelijk plaats voor Klaske Touring. Klaske Touring komt weer in het veld. Marion Visser komt erin Voor City Touring. En de wissel Eline Haan en Marion Visser. Verdedigend en aanvallend. Had bij LDODK weer plak voor. Nee, op deze wijze, met zoveel slordigheden in het spel, kan dit duel alle kanten nog uit. Het gaat erom wat de scherpste eindfase had. En die eindfase, maar minder dan 6 minuten te gaan, is al ingang. Tredje op de klok. Balbezit met Friesland. Jacco de Nekker. Nog altijd balbezit. Sterk reboundend werk van met Friesland. En daar krijgt net de dame onder de koer en dus het balverlies. Maar het slag het LDODK voorlopig net om afstand te nemen. Sterker nog, ze hadden maar 1 keer voorstien. En dat wordt net lang. Tredje, minder dan 4 minuten te gaan. Femke Faber krijgt de kwart. En wij bloedt Diana van der Vos daar. Ik krijg net. En dan is gewoon die rebound van die sterke heren van met Friesland. Die jouw prima partij daar. En daar is de goal. Het doelpunt van Anke Rinsma. 14-13 door Anke Rinsma. En weer de voorsprong van met Friesland. Ja, net onverzinnen, hè? Henk-Jan Mulder, zocht dus even. Kan zijn team nog een keer omsluiten. De tijd begint te dringen. Ja, het is maar 1 goaltje verschil vanzelfs, maar hij had net volle belang bij verlengingen en extra minuten. Friso Bode miste dus 2 strafworpen, maar deze keer al erin. Zorgt het voor weer een lieke staan. 3,5 minuut. 14. Kan met Friesland nou nog een keer veerkracht tonen? Dichtbij. Ja, en deze bal valt er tussenin, maar ja, met Friesland vooral die stierne Hamantje daar wel. En zo kunnen er lange onvallen spelen worden.
2 hele minuut. 14. Waar komt nou op voorsprong? Wordt het met Friesland toch weer? Of krijgt LDODK straks de kans? Voorlopig nog altijd balbezit LDODK. En daar komt de strafworp. En ik kan me voorstellen dat André Zwart hier lulkom is. Want het lieke misata dat Harm Smit zelf ik wat uitgeleerde. En de revanche voor Wessel Bergsma. Want na 2 mist de strafworp. Nou dan Ian die er wel in gaat. Spektakel in de slotfase. Even de time-out. Het wordt nou een pittig potje. 1 minuut 51 staat er op de klok nog. Maar die voorsprong voor met Friesland. Beetje discutabele strafworp niet krijgt. Maar wel in die erin gaat. Toch Wessel Bergsma. Budget dat met Friesland heel dicht bij haar eerste bekerwinst komt. Marjolein Kroon in de ploeg bracht in de aanval. Dat is toch een van de beste aanvalsters van Nederland. Maar geen balbezit. En nou kan met Friesland natuurlijk op balbezit spelen. Maar die voorsprong. LDODK zal risico's nemen mat in balbezit komen. Met Friesland hoeft net te zitten. 1 minuut 16 op de klok. Stunt hing het in de lucht. Ja, dit wordt het zo heel lang. Wat lid scheidsrechter Michels al gedaan. Wanneer wordt het bal... Het is de vrije worp Sjen LDODK. André Zwart bezocht het, maar het slag hem net. Nou. Dan moeten we dus mij recht stellen dat hier een enorme bekerstunt in de maak is. Van begin af aan had met Friesland voorstien. Maar 1 keer in die tweede helft weer de voorsprong voor LDODK. Maar die weer zo weer voort. En nu zitten we in de laatste minuut en is het balbezit van met Friesland en zij hoeven net te zitten. Hoeveel tijd komt erbij? Scheidsrechter Jeffrey Michels en nu is het klaar. Wessel Bergsma beslist deze bekerfinale bij zijn tweede goal op Riegen. En dat betekent 16-14. De bekerstunt is een feit. LDODK kan haar helemaal opmeidje voor een weekend met 2 kampioenschappen. Want deze beker die gaat naar Mid-Friesland. Voor het eerst in de clubhistorie wint de ploeg van Peter Tolsma de Jan Mulderbeker. En het is net officieel niet, hè. Ze gaan eigenlijk de hele wedstrijd aan de goede kant van de score staan. Wisten cool te blijven in de slotfase. Zorgen ervoor dat LDODK net optimaal presteren kon. Met hele goede rebounds. Helm de angel bij LDODK uit het spul. En dus is het seizoen van met Friesland hier met een gouden randje. Want deze beker die zal een ereplakje krijgen in Reduzum en Grauw. En LDODK, ja, die moet nou even slikken. Het hier een hele mooie prijs erbij west in een seizoen wat eigenlijk wel het beste seizoen nota is in de historie van de club.
Maar de climax moet nog komen. Nee, hier lijkt het feestpunt vanzelfs. Bij het Reetzwart van Mid-Friesland. En dat brengt u bij de eind van deze extra livestream van de Jan Mulderbeker vanuit Emmen. De bekerfinale die dus een prooiwaan is voor Mid-Friesland. Zij winnen bij 16-4 van ereklosser LDODK en pakken voor het eerst in de historie de beker. Vanuit Emmen, van de sportvelden van Kworbelclub EKC 2000, zeg ik jou dank voor het zien. Je bent zo geweest van de Jan Mulder Beker, de finale van 2009 tussen Mid-Friesland en LDODK. Die is een prooi worden voor Mid-Friesland. Wij brachten het graag bij jou en hoor uw site in de gaten. Morgen volg je de reacties van de winners en van de verliezers. En wij meiden u op voor de climax van het seizoen. Want in het weekend zijn we erbij bij het NK Korfballen in de Lier. Bij LDODK. Maar dit feestje is voor Mid-Friesland. Graag ont een andere keer. We gaan over naar het officiële gedeelte. Om de uitreiking van de Friesbeker, de Jan Mulderbeker. En allereerst worden de twee scheidsrechters die bedanken.